de voorzitter van de landelijke KNVB, Michael van Praag, die had ik zijn geen scheids, geen grens, geen voetbal. Nou, dat geldt voor alle voetbalclubs, dus ik voor de professionele voetbalclubs. Dus in je lijn loeken, helemaal. Want wat zou dat uithelen dat je in een lijn loeken even zien? Nou, duidelijkheid naar de meesten toe. Nou maak je weer een onderscheid tussen de amateurclubs, waar volle minder geld omgeeft als bij de professionele clubs. Dus ik schreeuwen naar de overkoepelende landelijke organisaties van scheidsrechters gaan, waarin we verwijzen naar die brief en ik maak het fysiek aan de scheidsrechters om net fluitje te wollen dit weekend.